sterke kerels met koffers vol miljoen. Hier aan tafel hebben we het oer machtige man. En dat alles komt toch een vrouw. Want Johanna Kommerie die woe voor één keer manchen die de koffers vasthouden in het programma Miljoenenjacht. En dat is haar slagen. En een peer sterke man is ook weer regisseur Dirk Bruinsma op ziek naar is voor het leger van Grutte Pier. Goeie, dit is Bient op de dag dat in Hichtem een soort van mini-Simmer 2000 plak vindt. Want in het dorp is nou een reunie ondergang van emigreerde Friezen en Afke Boven, die is daar voor u bij. Afke, ja, dat zou dus krekkel even niet nice. In de kerken heb je hem verzamelen. Hoe is de sfeer daar met die Amerikaanse mensen? Nou ja, heel bijzonder natuurlijk, want meer als een eeuw waarom is er een grut pad van de familie Hiemstra van Hichtem naar Amerika gaan. En dat wie een grutte reis. Heel bijzonder natuurlijk. En een pad van die familie is nowhere waarom hier op Frieske Bijen. Nijsmies, die het Hielke Speerstra, de schreeuwer, die had een boek schreeuwen over deze familie Hiemstra. En die zal hier in deze kerk een vaststelling Jan. Want Speerstra, dat wie nogal een heel verhaal, die familie Hiemstra. Wat wie de impact van het dorp hier? Ja, dat weer pinnen aan de binnenkant. Aan de buitenkant merk je dat net. Er ging weg mensen naar dat beloofde land Amerika. En uit het een beetje. Maar er zijn natuurlijk verwanten achterbleun. En het heeft een griezelijke, uiteindelijk aan de binnenkant, als het ware, een hele grote indruk maken op het dorp. Ja, want vonden ze hier het een goed idee dat ze die kant op gaan, of wie het meer van wat een avonturier? Ja, nou, ze doren het wolongen en dan de beppen ietsje mooi en al die liedse band. En ze konden wel denken dat Amerika vlakbij ligt. Er is altijd kritiek bij de thuisblues. Want het 100 jaar later is en elke keer zegt, jongen, wat hebben die mensen wat mooi maken, wat hebben ze dienen? Ja, hadden ze daar voelen wat ze zochten? Eerst net. Het weer verschrikkelijk. Het begon al bij de reis. Het weer al meer waarde als het echt een week dan de oceaan oer. 10 dagen storm gaan in plaats van een goed weekend varen. Het weer echt heel verschrikkelijk. En dan in Zuid-Dakota, een van die Midweststeden, werd het vierste droeg weer winters koud en veeziekten en malaria en de Spaanse griep hebben ze meemaken. En dan de grote crisis van de jaren 30 in de Midwesten. Het kon net minder. Ze hadden honger gewoon. Maar van het thuisfront, van hier de meesten hier in Hichtem, wie het al mooi daar, toch? Ja, het weer wakker mooi en ze moesten het nou weten. En dat is ik in de hele verhaallijnen, ont het de oorlog was. En dat de zwan van Amerika waren erop uitgestuurd om Europa te bevrijden. En daar roepte ik mijn verhaal, want dat was een van de mensen die Europa mooi bevrijd had. En het is nu, begin april, nu is het 21 jaar dat de Canadezen toevallig, want dat weer dan ik een onderdeel van de grote allieerde machten, die gaan je terug Hichtem. Maar dat is dan krek. Ik ben een jubileum. Ja. Nou ja, ik zei correct al, Roelof, Hielke Speerstra had er een boek over schreeuwen. En een van die haardrolspelers, die zit hier dus achter me. En ik wil natuurlijk heel graag van haar weten hoe het viel om waarom te wijzen in Hichtem. Oké, hoe is die in Amerikaans? Ik denk wel goed. Nou ja, dat was wel. Ja, nou zullen we het over hoe een onschuldig Facebook-bericht een mediastorm veroorzaakt en het format van een miljoenenprogramma omsmiet. En dat alles toch een vrouw, u dan wat, maar een laptop. Ik kreeg trouwens van de week een heel leuk bericht te lezen op Facebook. Misschien hebben jullie het ook wel gezien van een vrouw, zei Johanna. En die zei, ja, ik kijk altijd naar Miljoenenjacht, vind het hartstikke leuk. En die meiden die zien altijd zo mooi uit en zo. Maar persoonlijk als vrouw zou ik het wel leuk vinden als voor de afwisseling eens een keer 26 hele knappe kerels die koffer... Oh, dat vinden jullie ook een goed idee. Nou, als we nou laten we ze de cover guys noemen, hè. Per cover guy 10.000 likes, dus 260.000 likes hebben. Dan gaan wij proberen in die laatste miljoenenjacht van dit jaar 26 hunks naar beneden te sturen. Doen we ze helemaal bloot met die koffer alleen zo. Ja, hier. Ja, dit is mooi, hè? Die man hier aan tafel, die vinden dat al mooi. Ja. Wat een verhaal, hij staat ontketend. Voel je toch van de bank toen ze dit eerst? Ja, eigenlijk wel. Want ik kies iets van 260.000 likes. Wie mag die wij helien? Want ik hier op dat stuit, ik 46.000 likes. En dat vond ik al een heel soort. En ja, je weet wel een beetje hoe social media werkt. Maar dat
weet je dat wij helemaal, daar heb je geen benul van. Nee, maar even waarom naar die jong. Dat is dus in die pyjama of in die jumpsuit of weet ik veel wat voor lekkers op snijden. Bakje thee erbij. En dat typst, ik wil gewoon graag man daar achter haar hebben. Ja. Ja. Oké. En dat doorst en dan drukt ze op enter en dan zit het op Facebook. Hier is dat toen ergens het gevoel van dit wordt grut? Nee, totaal net. Ik hier het eigenlijk een beetje uit de grap doen. Ik zei van nou, als er eens een keer 1000 likes komen, dan kun je stoel, Linda de Mol, dan kun je stoel wel even regelen dat er 26 man komen en dan kom ik wel even in het publiek zitten. Nou, en 3 kwartier later, toen stieg de teller op 34 likes. Oh. En ik dacht, oh jee, wat ga ik nou verdienen? Ja. En, maar ja, daarna ineens giet het waar deelt, het waar liked. Mensen gaan elkaar erin taggen van, hey, machine, dit is een leuk idee en must ik even liken. En dezelfde dag zie ik nog over de 40.000 likes. En dan gist viral, zat dat hier. Is dit een inspiratie voor jou? Ja, ik vind dit hartstikke leuk. Ik ben dan heel nieuwsgierig, hoe pakt dan zo'n programma dat op? Teksto dan Linda de Mol? Of heeft hij contact mee? Of volgt het zij? Of... Nee, de media pikte het op een of andere manier. Hè. Wanneer een berichtje viral gaat op Facebook, dan wordt dat automatisch. Ja, dan zien mensen dat. En dus ook de mensen die achter hun bureaus zitten en denken, wie moet weer wat op uw website hadden staan. Ja. En als ze dat doen, dan gaat het vanzelf. Ja, maar ik weet het hoe het met mij zit, maar Pepijn, wat is er trouwens mis met Frali? Ik bedoel, ik vond dat net verkeerd, hè? Nee, maar dat ga ik zijn. Er is niet het mis met de vrouw, maar voor de afwisseling is het wel leuk om eens een keer de man te hebben. En het gebeurt, hè? Ja, komende snij komt het in uitzending. Ik ben dan wel heel benieuwd naar de kijkcijfers. Hè? Misschien dat het nog een soort, dat het ombeurten kan straks. Ja, waar weet. Ik heb begrepen dat Miljoenenjacht is een programma dat rent al jaren. En dit seizoen binnen kijkcijfers echt enorm. En nu komen de snijden is de laatste uitsturing van het seizoen. Ja. Dus ik heb wel het vermoeden dat ze dan trots daar gaan. En wist je erbij? Ik mij bij de opnames aanwezig wezen, ja. Oké. Dan gaan ze met zo'n koffertje alleen. Nou, er is me verteld dat ze het wat chiquer houden willen. Ja, maar ze hebben eens een keer Jerredien en daar is toch kritiek op, want toen hingen ze een heel smoking on. Ja. Dat wat net. Met een beetje van die Chippendales figuren? Nee, de chic oudere mensen, nee, het programma. Nee, het moet gewoon leuk wezen om naar te zien en hoe ze er dan precies uitzien, dat maakt het me net zo vol uit. Maar gewoon wel een beetje hipper als die vorige keer. Want toen weer zal je strak in het pak, strak in de smoking. Ja, dat was en het mij wel een beetje minder braaf. Okay, maar het waren zo. Nou ja, ik bedoel, doosziek is er nog mensen voor die leger van Grutte Pier. Dat is goed uittraind, Pepijn, hè? Dat is de soldaat. Zult dat voor u wezen? Nee. Nee, dat is er net op zijn treft in horen. Nee, ik ga niet met zo'n koffertje op zijn trap staan. Nee. Hartstikke grappig, maar nee. Dat zie ik mezelf niet doen. Maar dat gebeurde wel, hè? Niels man, die gaan ommelden. Ja, het Stwarmbron wezen bij het bureau die daar de casting verdiend had. Die hier een flinke keuze om je te ziekjen. Okay. Ja. Nou, bloot een mooi merken hoe een famke... Ja, maakt op deze vrouw, famke. Positief, hè? In dan wat zo'n miljoenen format in één keer omswiet. Hartstikke mooi. Zet hem op. Soort willen daar, Freed. Dank u wel. Foto's mooi zien. Komt goed. Facebooken. Ja, oké. Ja, dan gaan we nog weer even naar Hichtem, naar je Afgeboven. Want die had u beloofd dat ze praten zo met de familie die het voortging naar Amerika. En dus nou weer, waarom is Afke? Ja, dat is er al bij, hè? Ja, dat klopt. Ik zit hier bij Alice Hiemstra. En ze is een van de mensen die binnen is in Amerika, maar haar ouders en ook haar schoonouers die zijn dus daarna in Amerika emigreerd. En naast haar zit haar dochter, haar jongste dochter, Debbie Deaver Hiemstra. So your parents moved to America more than a century ago. You were born there. What did they tell you about Friesland? Oh, there's lots different than the States was a lot different than the Netherlands. Ja, ik vreeg haar dus kreeg van, goh, wat hij die orden die vertelt hier over Friesland. En ze zei, nou ja, dat het natuurlijk heel oors weer dan in Amerika, wat ik daar zeg. Did they speak Frisian to you at home? Praten ze Fries met jou? Yes, they speak Frisian all the time. That's where I learned a lot of it. And did you learn from it as well? Heb je ook Fries leerd van jou, mem, dan weer? I never learned any Friesland, but whenever Mom and Dad were at home and wanted to say something without us knowing what they said,
they spoke Fries. Ja, Debbie, de jongste dochter, die zei dat ze geheimen van u zien, dan praten ze mij ook waar in het Fries. Dus how is it to be on Frisian ground again? Hoe is het om hier weer in Friesland te wezen? Oh, it's a lot different from the last time I was here. The roads are different. Lots of houses and new houses. Ja, want Alice wie is zo'n 20 jaar verlien ek al. En ze zei, zo'n dat moment is er een soort verloren. Do you still feel Frisian? Feel je nog steeds een beetje Fries? Oh, it seems different. I try to talk Fries to some of the kids, but it don't always work. And emotionally, is there still a bond with Friesland? Is there still a bond? No, not really. No. But you're happy to be here. Right. I'm glad the kids are here with me. Yeah, because what do you think of Friesland? It's your first visit over here. You'll be here for het eerst. Hoe is dat? Yes, it's basically a dream vacation, dream holiday for us. And like Mom said, she always wanted to come back. And we can see where our heritage came from. And Dad isn't here to join us, but we're able to kind of see where my grandparents came from and just see all of that. Ja, ze vertelt nog correct dat haar heid kinderen net meer bijwijzen en dat weer de Hiemstra waar Alice mij trouwd wie en je zegt dat ze er een beetje emotioneel van is. It's quite an emotional journey, isn't it? Yes, very much so. Yeah. Yes. Nou, Roelof, Joen dus een heel evenement hier in Hechten met deze meesken en echt een grote reunie. Het wordt heel bijzonder, dat je al wel. Ja, ontaansten. Dan komen we nog één keer bij die waarom. Ja, dan zullen we nou even hebben over een speciale uitsturing morgen. Want dan maakt je bekend in Bient waar de winnaar is van de Frieske verhalenwedstrijd. Nou, Jonken de Eer wint een schreeuwer ek een verfilming van het verhaal. Nou, om te litten hoe mooi dat we in. Litten we nou deze hele week de herhaling zien van de winnaar van Vlinier. Dat is Rjochtdai van Janneke de Boer. En Joet deelt rijden. Vol vernaaid vuur skop ik om je heen en mijn nagel klauwen. Ik raas als een barig en brek los. En ik zet het op een draven. Dieter, ik kom eraan! Zou je feest zit? Waarom doet niemand wat? Hoe rustig schouw ik heen in de werper stoel. Leven Dieter weer best. Together kennen wij de vrouw aan. Ik zal die vinden. Mijn intuïtie klopt. In de vierde zag ik de moenen. Heel verlid. Zuntje zo'n gaan mijn voeten vluggen. Want ik bij de houten door ben. Ik doe hem even. En knoffel je de treppes op. Ik ben over de helte als ik het heisteren stilhoud. Ik ben in de eendracht, dat is Langlien. Misselijkes als ik aan die diver omdenk. Ach, heden Margje, wat is het toch iedere keer met die? Fluister je confuus. Enkele centimeters van mij af bongelen een paar zwarte soldaten gewoon. Op de oorloop lag een briefje. Lieve Margje, ik weiß niet hoe nu weiter. Vergessen Sie nicht, dat ik voor immer van je houd. Dieter, stier er in sierlijk Zuterlands schrift. Een zoute trien, raal het mij de moel in.
Dimmen klotter ik verder omheen. Onder het stek hing het een stuk touw. Dik genoeg, denkt mij. Ik neem het mij naar het trapskot. In mijn nekken liggen stramme vingers de knoop. Deze laatste gelegenheid liet ik net voorbij gaan. Ik kom er aan, Dieter. Ik zal die vinden, te geren kennen wij de wraad wel aan. Liefste. Een heftig slot van een prachtig stuk. Wat schreeuwen is door Janneke de Boer en verfilm is onder andere Robert King. Maar dat kun jou dus ook winnen met onze verhalenwedstrijd. Nou, naar de theatertrilogie Oer het leven van Grutte Pier. Want die gaat zien tweede fase in. In het eerste theaterstuk waar de familie van Grutte Pier vermoordde. En zich hij zijn plaats in vlammen opgaan. Op wraak. En daarvoor stand hij een Friesk leger uit de groen. De zwarte, of de armer zwarte hoop, zo mag ik het zeggen. Nou, regisseur Dick Bruinsma en soldaat Pepijn Hofstede zitten hier rond tafel voor deel 2. Het leger met bij elkaar komen. Hoe is het, generaal? Generaal? Ja, toch? Ja, hoe is het? Nee, daar moest ik even nog denken. Generaal Bruinsma. Ja, nee, klopt, ja. Dan mag die manskappen formeren. Nou ja, ik heb er nou 70, maar we zien je een 140 en het 30 per voorstelling steeds maar. En dit hartstikke goed. We zijn goed. We beginnen nou vreed, laat ik het zo zeggen. Ja, dat is de reden dat die sis, maar er kunnen wel wat meer mensen bij. Ja. Maar daar is een soldaat mooi. Pepijn. Ja, Pepijn is een van de eersten. Tevens rugbyspeler. Ja, ik zag het filmpje voorbij komen hier op Omroep Friesland. En ik dacht meteen van ja, hier moet ik bij zijn. Ja, kist dat verhaal van Grutte Pier? Ja, ik speel al 25 jaar rugby bij Grutte Pier. En daardoor ken ik natuurlijk wel het verhaal. En dat spreekt wel aan. En dat leeft wel bij me. Dus toen ik hoorde van ja, het leger van Grutte Pier, toen dacht ik ja... Dat moet gebeuren. Daar moet ik bij zijn. Vies, hij had ik wel wat Grutte Pier is. Vies net? Zijn we dat Butsy, zo'n Roegemon? Ik heb het wel vaststellen. Ja. Nee, maar heeft wat maar die skiertnis überhaupt? Ik bedoel, ja, dit doet me heel erg denken aan Braveheart, hè, die film. Ja. Echt zo'n leger, maar van die man, van die roege kerels. Nee, ik heb zelf nooit in het leger gezeten. Nee, maar wel het verhaal en het... die pier die met zijn zwaard die zwaarden allemaal afhakt. En het is wel een gewelddadig verhaal. En het spreekt me wel aan. Ja. Nou, want er was flink onder bak, hè? Want er begint dus vreed begint een bootcamp. Ja. Nou, Dirk, er was nog mensen wat oerhellie om uit te doen. Ik weet niet of ze er heel vrolijk van willen als die eens was dos, maar dan was het echt super getraind wezen. Nou, dat is een overstatement, denk ik. Want het is in feite, wij gaan natuurlijk wel aan de slag met fysieke dingen. Het is net theaterspelen of zo. Het is geen tekst. Nee, want even, als ik in het publiek zit te zien naar die tweede episode, fase theaterstuk, wat zeg ik dan? Nou, dan is het een soort ultieme bootcamp. Een oren lang opdrachten uitvieren op correct wat een hoger niveau dan dat wij dat traject begonnen binnen. We beginnen nog vreed. Maar een bootcamp, dus dat snap je net, hè? Nee, nou ja, bootcamp, dat is opdrukken, dat is in touwen klimmen, dat is met grote biemstammen sjouwen, dat is opdrukken met biemstammen, graven. Het zit al op dat niveau een beetje. Dus het decor wat we hebben, wordt een gevangenis van pjellen. We zitten straks in een holle van Grutte Pier. En het publiek zit er ook middenin. En dat leger, dat zal klimmen in die pjel, maar ook de groen in en sjouwen met pjel. Dus dat wordt heel erg fysiek. En er komt een heel soort techniek bij Sjen, dat als het nou weer opdrukken en in slow motion rennen en neem het maar op. En aan de andere kant, in dat traject gaan wij ook bijvoorbeeld met de ME een training doen. Dat gaat volle meer hoe dat psychologische oorlogsvoering is. Maar alles komt dan samen in die voorstelling. En wat doen ze dan bij die ME? Nou ja, echt het rebellenleger is maar... hoe gaat dat? 2 groepen, tien hoe elkaar. Gist die stien gooien of net?
Dat gaat, nou ja, daar gaat het door. Dat is een echte training. Ja, in een situatie van geweld terechtkomen. Verpijn me vies daarvan? Ja, ik kijk er al naar uit. Ja? Ja, dat Dan lijkt mag je gewoon echt als een politiemeester slaan, zonder dat het oppakt wordt. Ja, tuurlijk. Ja, dan is die kans moet je toch een keer grijpen. Ja, alsof dat nou de koers is. Ja, maar die kans moet je toch een keer grijpen. Hoe vaak mag dat je nou even helemaal los mag gaan? Ja. Dat je helemaal mag doen en laten wat je wil. Ja. En dat je echt van binnenuit dus even... We pakken ze met z'n allen. Maar dat is het gevoel, denk ik, wat ze oproepen willen. Klopt dat? Een gevoel van bij elkaar wezen? Het is natuurlijk een leger en je wil wel even voluit gaan. En dat is natuurlijk ook hoe je gaat trainen en wat je uiteindelijk op het podium wil gaan zetten. Ja. Het moet wel echt lijken. Dus je moet ook wel een beetje echt trainen. En wat is dan mooier dan dat je ergens halverwege zo'n training zo'n ME-peloton op kan jagen. Want dat is het idee, dat leger met echt het gevoel hebben van Grutte Pier. Maar kist er het oer brengen? Nee, dat is heel moeilijk. Die arme zwarte hoop weer? Nou ja, ik zit wel eens, toen we dit echt ervaren willen als leger, hè, dan mag we naar Syrië. Maar dat kan net. Ja. En dat mag ik net waan, dat willen we net. Maar het wel, wat gebeurt er als je op zo'n moment komt? Maar als je zegt, ging ik nou die stien gooien of ren ik de andere kant op? Hè, ging ik vluchten of ging ik vechten? En dat dilemma, het Pier me zitten, het het zo lang mogelijk uitstelt dat ik dacht, nou ben ik het zat. Nou ging ik wel vechten. En stel dat wij nou in het publiek zitten, wat vielen we? Vielen we dan echt dat verhaal? Ik denk het wel, ja. Want toen zit gewoon echt zien hoedmeisken, en dat bedoel ik net letterlijk natuurlijk, maar hoedmeisken oorlogslange kapot gaan. Die grens op ziekje, onder groepsdruk, maar mijn koor. Als de ene zei ik stop, want ik kan na 15 minuten opdrukken, ik kan het meer. Dan zullen de horen zeggen, jongen, kom op. 15 minuten opdrukken? Bijvoorbeeld. Maar het is theater. Ja. Maar had het nou wel wat met toneelspelen van eraan dan? Ja, dat is het leuke. Het is dus echt een combinatie tussen sport, topsport, zoals bijna ze kennen, een hele specifieke sport en theater. En dus het script bijvoorbeeld, dat ben we nog steeds aan het vormen aan. Er is nou een basisscript, maar de mensen niet denken hoe dat leger, ben ik nog steeds aan het nadenken hoe we het voor je kennen. Dus dat is een heel erg naaie manier van werken. Ja. Daar kist je nog op, Jan. Gezellig. Vooral die door mooi van, hè? Zeker, de helft is ongeveer, we hebben nog zondag die het door, de helft is ongeveer vrouw en de helft is ongeveer man. Oké. Nou, dan moet je even naar gruttepier.nl en dan kun je op, Jan. Nou, succes, heren. Lekker trainer, lekker knokken en dat misschien ook, hè? Ja. Wij zullen nog even voor de laatste keer naar Afke Boven, daar in Hichtem, want de familie Hiemstra die is dus na 100 jaar weer waarom daar in dat warp, dat ze achterlitten hebben om naar Amerika te gaan. Joen, een speciale Joen. En Afke, waar is nou bij de microfoon? Ja, dit is Berend Hiemstra. En Berend Hiemstra is van de tak van de familie die Bleu. En je weet eigenlijk nog net zo heel lang dat je familie in Amerika hier. Ben je bij Tafel achterkwam? Hoe is dat gaan? Nou, ik ben hier of 20 en toen kwamen er ineens Wendy Stjewik en mannen naar door. En meneer Lubbers, die was leraar uit Haas, met pensioen. En die vertelde dat hij daar bij de Hiemstra-farm hier achter. Oh, dat familie weer. Nou, ik wist helemaal van neer. Mijn huid hiet er nooit doorheen. Nou, en toen begon het verhaal er al in de oorlog komen thuis. En toen kon hij zich herinneren dat er een portret van Omke Douwe op een squasje mantel stier. Nou, en dan begint het hele feest. Dus hij zegt van ja, die is toen ik 8 jaar nog een keer deel west. En daarna is het contact eigenlijk praktisch verlengd. Ja, toen ontstond een ziekte, nog busier. Hoe is het om die familie van daar om je heen te hebben? Ja, nou, dat is fantastisch natuurlijk. Je wist van neer en nou ineens bleek dat de familie daar volle groter is als hier. Het aantal personen en de manier waarop het leeft en alles. En vooral van mijn huid natuurlijk, dat het prachtig was dat hij ontdekt dat hij zelf een neven daar hier. Ja. Nou is Alice, de vrouw die we krijgt, ik even sprutsen, die juist de jong bij jou heid west. Hoe wie dat ze me qua weer zeggen? Nou ja, bij beide sprongen de trein als die neer zo mooi voelen zit. En dan alles van vroeger en alle bezoeken aan Amerika en de oorsom die we dan ophalen. Ja, dat is natuurlijk heel emotioneel voor hen. Ja. Nou is de hamvraag, wanneer zul je naar Amerika? Nou ja, ik hoop binnen een paar jaar. Ik maak mezelf natuurlijk altijd te druk, zo de meeste mensen. En dan komt meer dat er net aan taak komen, maar ik ga verschillende uitnodigingen horen om dat te komen. Dus ja je zult er ik wel niet uit. Ja, dat kan ik me begrijpen. Nou, Roelof, een hele bijzondere joen dus hier. En eigenlijk ook al een hele bijzondere meeting. Ik vond het mooi om erbij te wezen. Ja, nou, compliment van in Engels, hè. Super, goed hier. Ja, dit wie bent. Ik moet er wel even zeggen dat de première is de eerste week van september, hè? Ja. Eerste week van september van Grutte Pier. Nou, dank je allemaal hier. On tafel, dank ik voor het zien. En ik wens je nog een hele mooie joen verder.
Hallo? Ja, hoi, het is even maar Roelof. Morgen moet je me zeker even zien op Bientje, want dan maak je wel live bekend waar de winnaar is van de Frieske Verhalenwedstrijd. Mooi, zie ik die dan. En wie dat? Morgen even zien.